ben Adrielle van Zing in de Kring. Leuk dat jij er ook bij bent. Ik ga jullie een verhaal vertellen en dat verhaal staat in de Bijbel. Jezus is weer naar de hemel. Vandaag is het de dag van het Pinksterfeest. De vrienden van Jezus zijn bij elkaar. Ineens horen ze een geluid. Wat is dat? Het lijkt wel wind. Woesh. En er komt iets op de hoofden van de vrienden. Het lijken wel vlammen, maar er is geen echt vuur. Veel mensen komen kijken. De vrienden vertellen over Jezus. De mensen luisteren naar hen. Er zijn ook mensen bij die uit een ander land komen. En toch kan iedereen hen verstaan. Wat is er gebeurd? De Heilige Geest is gekomen. God zegt: ik wil heel dicht bij je zijn. Ik wil altijd voor je zorgen. En ik wil je blij maken. Heel veel mensen uit het verhaal willen bij Jezus horen. God zorgt voor hen en God zorgt ook voor jou. En hij wil jou ook blij maken. We gaan ervan zingen. Op het Pinksterfeest kwam de Heilige Geest. Door hem gaan wij zingen. Van God en mooie dingen. Op het Pinksterfeest kwam de Heilige Geest. God wil jou ook blij maken en heel goed voor jou zorgen. Waar word jij blij van? We gaan het eens aan Gideon vragen. Hoi Gideon, wat leuk dat je hier bent. Wil jij eens aan mij en aan alle kinderen vertellen waar jij blij van wordt? Ik word blij als ik aan Jezus denk en ik word blij als ik muziek maak. Zullen we dan nu samen muziek maken voor Jezus? Wat vind je daarvan? Goed idee. Gaan we doen. Misschien heb jij thuis ook wel muziekinstrumentjes. Gideon, wil jij eens wat laten zien uit de mand? Er maar een instrumentje bij, dan gaan we samen zingen voor Jezus. Doe je mee? Op het Pinksterfeest kwam de Heilige Geest. Door hem gaan wij zingen van God en mooie dingen. Op het Pinksterfeest kwam de Heilige Geest. Nou, dat klonk al heel mooi, zeg. Doe je nog een keertje mee met je muziekinstrumentje? Dan doen we het liedje nog een keer. Op het Pinksterfeest kwam de Heilige Geest. Door hem gaan wij zingen van God en mooie dingen. Op het Pinksterfeest kwam de Heilige Geest. Leuk dat je weer meedeed met Zing in de Kring. Tot de volgende keer. Dag!